Ah, goeie. Ja. Het is hier topdrukte. Ja, jongen, heel erg, hè? Ja, maar visje met erbij natuurlijk, hè? En waar steen je voor in de regen? Ik steen voor een lekkere zoute herring en een broodje. Zo, wij zijn sporters, hè? En na de sport hadden wij altijd een broodje, zoute herring. Ik durfde het eens thuis te komen, maar ik het bij me heb. Maar je mag niet eens even ontsporten En wezen. daar ben je van dan. Wij ben van hier. Van heer. Van hier. Ach, heer, ja, wat leuk. Mooi. Maar je had ik jaren te sporten geweest. Ja, seniorensport. En wij geweldig bij in het zuster, want we staan weer met vrienden gelieven. Ja, Want wat had je hem dien? nou, Allemaal oefeningen. jongen, Evenwicht, hoofdzakelijk evenwicht. Evenwicht is belangrijk. een hele hoop nou, concentratieoefeningen. Dat was ook goed op invoer, dat we net stroffelen en dat soort dingen. En dan is een visje is altijd de belening. Zo, ja, heel lekker zo. Zo, ik ken het visje, maar ik ben er wel gek op. Hij vangt dan wel zo'n dikke snoekbeers. Wij zijn boerenvolk. Ja. En dat sporten te jaren, hoe lang doe je hem dat al? Nou, Zie je hier. jawel. Ja. En die groep bestaat ik wat zien hier. Ja. En dan ik zie je lang altijd dat visje? Ja. Met stollenbreken, ja. Want ik hoef het eens aan haar te vertellen wat ik nodig heb. Zo, dan weet ze het wel. Hè? Leuk is dat, hè? Ja. Maar goed, En even mij ben je aan de beurt. ja, maar het rent al. Toen ik zou doen, toen wist hij het al. Eén broodje maisrippels, één broodje zonder rippels. Nou, jouw hart verzinnen. Vinden wij eigenlijk wel, hè? Ik zal het Ja.